praat ik me net op. Nee hè, doe die maar, dat is de maat. Mooi voort, maar Sjoerd. Wat een leuk ding. Pietje hitter? Pietje. Wat is Pietje? Pietje is bijna 3 hier. Nee, Ja, bijna 3. dat ben ik nog ouder. Die is wel groter dan mij. Ja, hij is wel groot. En dit is zijn man, die is al een hier waar. Maar ze spuien dus naar. Nee, dit is een satan, dit is een spoiler net. En hoe heet die oren dan? Ja, je naam. Je bent niet beschermen. Oh, ik zou zeggen, Ze ze willen nog nou even een verder. mooie naam voor deze armen. Wat is toch een mooie naam aan het draaien? Wat past er niet bij Pietje? Pietje en... Is het Klaske. een man of is het een vrouw? Het is een vrouw, maar door kinderen die in de Ah, Klaskes uit. Door kinderen hem net wijzen. Ja, Ja, dat dat is is een lekker zo, hè. Ja. Dus, Klaskes. Klaske en Pietje door. Klaske en Pietje. Wie deze? Nou, Nou, verkoop. het. Ja, verkoop. Wat is er mooier dan de kinderboerderij? Je ziet er paarden met Wat dat ze? Zetten die op beeld? Hè? Als dat denk ik, kun je het ook wel aan. Oh, Jawel. dat is helemaal Dat doen we. van weekend. Van wie kijk? Van Ik vind weekend. het best.